komen alle drie uit andere omgevingen. Golden Earring. Ja. Hoe heet het ook alweer? Doe maar en solo dingen. En hij is ook nog een soort sessiemuzikant geweest in een ver verleden. En ik heb altijd mijn eigen liedjes gezongen in een eentje, wel met een band ook, maar toch altijd de frontman geweest. En nu mag ik lekker aan de zijkant staan en wat een beetje meezingen. Had je gedacht? Ik ga in het midden. Hij wordt de leider van de band. Ja, hij is Ik de ga in het leider. midden en ik zet mijn zonnebril op, zodat Jos zich een beetje thuis Ja, dan voelt. voel ik me weer thuis. Maar het is gevaarlijk, want dan word ik misschien een beetje wild ook. Snijdt dwars door mijn ziel en het houdt niet op. Doorweekt tot op mijn kille huid. Harde regen, maar het maakt niet uit. Maar je merkt wel dat we alle drie uit andere achtergronden komen. Hij is ontzettend Precies. met het in elkaar flansen van alle koortjes en een dingetje hier. En hij is zeer met het arrangement bezig. George is heel recht toe, recht aan, rock'n'roll, flats. En ik ben toch meer folk. Ik ram een beetje op een akoestische gitaar en ben eigenlijk gewend om alleen Hij wil te ons zingen. eigenlijk niet bij. En, Zullen we gewoon Ja. weg? Oké. Nou ja, dit was het einde van de Vreemde Kostgangers. Nieuwe liedjes geschreven. Hij 34 en ik 4. En er komt een cd, maar dus niet voor, maar na. Ook al ben ik nu